zit wat warm, ik zie nou nog niet. Hoppa! Goed. Dit is roog houden. Bist wekker? Bist de bed knapper op, zei je? Oeh, en hier komt de wijn aan die bij Paken zaak op het heerstier. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We zullen even nog een bak koffie naar de theatertuin. En dan nog even de laatste stukjes klaarzetten, want er is van Jan een feestje van de ouders van Vakker. Die binnen, hoeveel je eraf? 50, 40? Een heel soort. Ik zal aannemen op ziekje. Meer dan zus. Meer dan zus. Nou ja, in ieder geval die had een feestje ervan, dus dat is wel heel leuk. En voor de rest, je wordt op de planning zaken is wel een squallen. Hij wie nog net helemaal topfit, maar hij wordt toch beziekje. Dus ik ga de telefoon bij de hand, mocht er wat wezen, dan kun je even bellen. Ik vind het gewoon mooi. Hij wil heel graag met een squallen. Ik vind het gewoon echt heel mooi. Ja, en soms helpt het ook wel je gewoon weer even. Nou ja, wat bezig binnen, dan knap je echt wel even op. Dus ik zei, wie beziek je gewoon. Dus die is lekker een squallen. Het is dit weekend een dwarfsfeest in Den Bosch. Dus de grote feestwijn is van de morgen betierd met alle knallende muziek voortgaan. Ze zijn dus van het hier elkaar met is hun slagen. Dus ik wil eigenlijk van de jongen wel even mijn zaken nog bij de versierde wijntje. Voor de rest gewoon wat de dag weer brengt. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken, dan mis je hem helemaal niks. Ah, hatse! Dan is toch lekker in het drek? Vindt Beppe Klaasje net leuk? Ja, wat zit je? Een grote? Trekker! Oh, je mooie verse spannen erop. Oeh. Ah, dieseltje. Hey Goldie. Hey yo. Happy. Koffie, koffie. Tijd. Ik ga de Chinooks, die had ik juist straks als ze weer aan het oefenen. Ik zal zien dat ik ze van je wat beeld krijg, want de ene keer komen ze heel dicht bij oor en dan hoor ik even wat verder. Ja, die hebben ze? Mooi. Hark. Er zit wat warm, ik zie nou nog niet. Kom jong. Hier met krijgt ik ook bij de koffie. Hè? Wat voor impact dat er al in de hal het geluid en het beeld had. Hè? En dan ben je nog alleen maar aan het oefenen. Nou, ik zeg, het is best wel lastig van mensen die uit Oekraïne misschien dan vlug binnen en dan dit jaar. Dus ja. Maar dat moet gebeuren, dat weet ik wel. Maar het had wel, ja, het maakt het wel indruk. Nou, ik ja ze wel jongens, maar ik weet niet. Ah, jammer. Nee, nou misschien later joh, het waar weet. Nee, ze ben weer omkeerd denk ik. Het geluid wordt minder. Helaas, pindakaas. Nou, actie joh, wij nog een poging. Nou, ik zet de tafels weer even mooi omklaaien. Een skiefkop en dan patjes, maar wat blonkers uit het theatertuin. Dat is natuurlijk wat leuks. Even een beetje omklaaien. Ik zeg in het theatertuin nog wel wat kleurtjes, wat peers, wat geel. Nou, misschien ook gewoon wat groen erbij. Dan mooie patjes. Omheen? Ja. Ken ik dat? Oké. Dus, nou, het is 40 hier, jongens. We wisten het net helemaal meer. 40 hier dus. Nou, wat patjes, kistjes. Mag nog wat meer bij komen. Ik zal een bloempjes plukken. En jij nog heel tijd de helikopters op achtergrond, verdorie. Esje, dus het peers vind ik leuk. Ik heb oerel een stuk als njogen van haar. Maar ik njogen setjes, zeg maar. Oerel een beetje waar. Ik ben echt keel. Het verder op bij de gaatjes. Nou, sure. Met alle vrolijke hier, jongens. Zie ik nog een kleur ergens vinden. Dus dat is eigenlijk nog wel mooi. Ik ben nog wel een peer die nog wel wat mooi binnen.
Nou, misschien ook nog iets greens om er bij tussen te steken. Zo. Hier klinkt volgens mij. Nou, hier zul ik wat bloempjes en wat kerstjes in doen. En dan ging ik het eraan uitzuttelen door alle tafels. Wetten er wat in. Houtjes. Dan moet ik dit boeten door, hè? Wel zo over de vlier. Ho, shit. Ik moet een beetje beter opletten, jongens. Hopelijk dat Joer de druk loopt. Gisteren hier met dikke plans bij, dus het zal wel sneu wezen. Ze kennen uit het weekend naar binnen, maar ja, boeten is toch het meeste natuurlijk. Het is geen spruitkoud. Het is wel wat bewolkt. Vind ik dat persoonlijk wel lekker, maar Rijn zal wel sneu wezen. Dus we hopen op geen Rijn. Zo. Zo. Goed beet houden. Zo. Dit is een beetje zo aan de kant. Zie je, we hebben hier oren mooie bloempjes hier. Wat vies ervan? Dat is leuk. Dat is leuk. Schön. Oh. Zie je er? Ja, shit. Kun je hier wel wat in doen? Zit er mij. Die er wel in? Ja. Ja? Dit is een beetje korter maatje, zo heel lang. Kan die er wel in? Ja? Ja, die erin. En die erin. Kist je dat? Ja, doe hem maar voor mij in. Ja. Erin. Kijk, daar denk ik gewoon niet. Zo, die erbij. Ja. En dan moet je nog even een persen in. Die daarin. Beetje kwatter. Zo, dat doen we. Ja. Zo. Hierin schat. Hier zit nog geen persen in. Hier mag nog wel persen in. Dit moest ik een schijn toch, hè? Ja, en die Ja, die kerst nog, ja. Maar Sjen, Beppe, wat deel dat? Ja, mooi. dat is naar je bloemist. Zo mooi, schat. Nog eentje dan? Als je dat hebben hier dan naast de in staan, klas natuurlijk. Hè? Daar is het altijd mooi binnen hangen. Ja. Maar op zich, dit voel ik daar. Dit is Ja, die al hier wel bilk hoor, ja? Ja. Moest alleen even verschoven. Tja, doen we er eerst een geel in? Ja. Tja, die erin. Zet het bladje er al, hè? Dan past er als het erin. Zo. Geel erin. Daar heb ik een geel in, die oren. Ja, door een potje een gele. Ja, die, ja. Oh ja, wat kun je toen met hem goed helpen? Hey, dit is wel een pezen. Hier. Of doen we er in het zien? Dat kan ik wel. Ja. Die? Hierin. Hoe lijkt het heel daar? Mooi? Al je mooie bloempjes. Al je mooie bloempjes. Zullen we nog even kerstjes op ziekje? Kun je hier ook wel kerstjes in doen? Zit die op ziekje? Dat kan het. Maar zie ik het even sokken op. Zit die. En dan kun je die oren in doen. Dus zie ik even op. Wat hast je daar voor lekkers? Heeft je druifjes van vakken kregen? Oh, lekker. Tja, met die even omheen. Er is weer een elk potje in, man. Die is klaar, die is klaar, die is klaar. Hier kan wel naaien in. Wat in een grutten in. Tja, hier maar in. Daar kan wel in. Oh, de jas uit. Zo. Zo. Hup. Als we hier beter hebben, die hierin in. Ja. Ja, past het? Ja. Ach, een beetje zo zin. Hoppa. Hier daar? Hoppa. Goed. Liet ze roog houden. Hoppa. Had ze flats. Hoppa. Oh, nou weer er al, hé. Die kun je er zelf wel in zetten. Van die grote potjes. Kun je er zelf wel. Die nog, laatste. Ja, daarin, dan ben we klaar. Ja. Tada! Nou jongens, mama shit. Overal wat bloempjes daar zetten. Alle tafeltjes een mooi setje. Beetje fleurig maatje nou. En binnen vakken, dus mem druk dwaande. Koffie.
pakken alles. Ik zie je zo'n wastel snijdt. Eerder zit je lekker te eten. Wat is er hè? Als nee, druifjes krijgen. Ja. Bof komt. Nou ja, en wat steentafeltjes. Dus wie zullen de laatste dingetjes nog even doen? Ik zal nog even mooi het bordje scrouwen. Roel en Eve, 40 hier, trouwt. En dan een pijltje. We zien hoe het ligt. Dan komen ze samen in. Roel en Eve, 40 hier, trouwt. Woep, die kant op. Klaar. Ik zal Ildo even een bedje doen. Thuis nog even een slag doen. En nog even wat regelen voor de Chits fruit tour. Nog even wat squallen contacten. Even terugnemen hoeveel bandjes er binnen zijn. Want nou, ik maak ook genoeg fruit met haar, genoeg plaktattoos. Je kan hem nog heel tijd opjaan. Mijn boeken zeg maar voor de Chitsvlog Fruit Tour. Dat is voor basiskwam nou eerst voor de gemeente Dantwendeel, Noord-Is-Friesland en Achterkarspelen. Dus ja, best toen nog een squallen uit een van die gemeenten. Hast me nog net boekt? Doch dat dan even. Link staat hieronder. Nou, dit was sneu. Ik krijg een telefoontje van juf. Dat zaken toch echt wel heel ziek is. En dan kan ik hem dan ophellen worden. Natuurlijk wil ik hem ophellen. Nee, hij had het in ieder geval bezocht. Vind ik echt wel weer mooi. Ik zal me iets een mandje gauw ophellen. A few moments later. Nou, zaak is dus. Die lijkt lekker op een bank. Gaat even in de douche geweest. Lekker even, nou ja, even opwarmen. Heet koud. Hij viel de heel heet, maar hij heet koud. Die houdt nooit wel lekker deel. Ildo lijkt op bedje. Ik denk dat ik even mijn boekje en de voetjes omheen ga. En dan zullen we of we nog wel of net naar de versierde wijn gaan. Zaken we wel heel graag. Dus dat hij een beetje fit is, dan nou, rijden we er met de auto en dan kunnen wij misschien één keer alle wijn voorbij komen. Want, ja, had er wel in de hol. Je had natuurlijk die grote wijnrek achter op het hiemsje en willen we ook graag zien. Dus nou, we zullen wel hoe het komt. Van nou neem ik even afschiet, dus misschien onthazen, waar weet. Want zie. Wat lijst er mooi. Bist wekker? Bist de bedknapper op, zei je? Hoi. Goedemiddag. Bist we wekker? Huppa. Kijk je eruit? Lietse, Avi. Wat die mij? Goed beet, hoor. Tilt me hem die eruit. Hou deze maar vast. Jack? Ja. Oké, even een zaakje, jong. Zaken is ik, dus zaken zie ik. Zaken kroepie. Oh. Dit is een skateje. Ja. Oh, dat. Ja. Nou, zaken had dus de moed voelen om naar de versierde wijn. Ik zei leren wat goed echt, maar hij wil echt heel graag. Nou, ik zei dan rijden we met de auto heen en gaan we ergens even uitstappen met ze gewoon al je langskomen. En dan kunnen we dan gauw weer naar huis. Dus het miezert een beetje. Ik hoop net dat het heel bot begint te plannen, dan heb ik net zo volle zin in. Maar nou, wij gaan dus op naar de feestwijntuin. Ik ben heel benieuwd wat ze eruit van maken gaan. Nou, we binnen in dan wat. Ze binnen nu aan het opstellen en ze komen hier aan z'n allen los. Dus we hebben nog even geduld als zaken, hè? En we kregen een bledje en daar kunnen we aan opschrouwen. Ja, publiekprijs fietsen, versierde wagens en straten. Ik heb steeds welke stritten wat het mooiste vinden, welke fiets en welke versierde wijn. Maar we de noemers onthouden. Maar goed met me onthouden, hè? Ik zeg direct in het vanken, Ja? maar in de karken en dan zit een Shetland op. Echt weer? Ja. Oh, wat cute. Nou, wie wacht je tot ze hier al je loskomen? Die eerste krijgt de derde komt. Oh, shit, daar stellen ze zich op. Komen ze hier aan, ze los hier aan. Nog even geduld. Ja, er komt beweging in, jongens. De verkeersregelaars komen er aan. En dan zie ik ook al versierde fietsenzaken. Komt het eerst al aan. Maya Noir 1. Lion King. Oh, lief babytje erin. Oma, dit is het. Is dat erg? Ik ben gewoon oude pakers en bepkes, hè. Maar die had dan een masker op. Hoi! Kabouter Plop had de eerste prijs, is dat? Ja. Ridders. Sneeuwwitje. Oh, Super Mario.
to be afraid of us. Who's met mijn auto, hè? As long as you are nice to us. De skippers van de Cameleon. Die is echt leuk. Er zit een mooie roze auto op. Er is Vlodder. Hallo. Johnny. Hey. Oh, Harry Potter is echt mooi. Mooi. Die koos is eruit. Applaus. Joe. Ben je mooi visje? The Wizard of Oz. Oeh, en hier komt de wijn aan die bij Pakenzaak op het Heemstier. De Peaky Blinders wijn. Die komt er aan. Die is wel heel groot, hè. Daar komt er aan. Hallo. Dit wie de laatste. Dit wie wel heel vet, hoor net. En welke voesten nou de mooiste zaken? Nee, wel helemaal mooi, hè? Nou jongens, we gaan schitterend daar, want zaken is wel wat ziek, maar je had toch een wijntje, jongen? Ja. Een zetbeeld eronder. Hey, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoek omheen en via het net het chillen te downloaden voor die tablets en telefoon. Want een nieuwe chitvlog. Hey hoi! Het is die. Aaron, voel je mooi? Zeg maar Delwijn. Tot een keer. Doei doei. Hoi Chat.